Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. In Zuid-Zande, daar hebben ze de hoogste molen van heel Zeeuws-Vlaanderen. Die molen die telt 7 zolders, 7 luizolders. En daarom worden die mensen die in Zuid-Zande wonen, de inwoners van Zuid-Zande, worden daarom de zevendraaiers genoemd. Omdat die molen gewoon 7 zolders had. Het is Zande. Dat zijn 7 draaiers. Dat stond een meul, eerlijk waar, die 7 schone zolders aan. Als het in Worsberg lieten waaien, dan bleef hij 7 dagen draaien.